de kunst van het ouder worden. En waarom is dat nou zo goed? Is omdat dat ouder worden gaat over ons allemaal. We hebben er allemaal mee te maken dat wij langzaamaan toch elke dag en eigenlijk elk jaar weer een stukje ouder gaan worden. En we weten ook dat kunst en cultuur hele mooie kansen kan bieden om ook het leven van mensen die wat ouder zijn, om die nog een stuk mooier te maken. Om de geest open te gooien of om de kwaliteit van leven nog wat te verbeteren. De robots en dat soort dingen, dat vind ik ook wel heel boeiend. Heel afwisselend en heel verrassend, omdat je eigenlijk aan de buitenkant nergens kan zien wat je te wachten staat. Dus je moet echt vragen of in gesprek gaan. En dan heb ik dat natuurlijk heel verrassend hier gezien. De kunst van het oud worden is zelf steeds ontdekken hoe je in beweging kan blijven en andere mensen kan ontmoeten. Veel mogelijk deelnemen aan alles wat er maar te doen valt. En een goed netwerk, veel vriendinnen. Wat is nou mooier dan met elkaar de kunst beleven? Wat ga je ongeveer draaien, vertel eens. Nou, vooral veel Zuid-Amerikaanse muziek. Als je muziek hoort die goed in het gehoor ligt bij jezelf, dan begin je automatisch wel een beetje mee te doen. Belangrijk is voor het ouder worden, dat we daar gewoon aan blijven deelnemen. Het stimuleert de hersenen, je kan langer onthouden. Doe als een Bulgaar. Eet yoghurt en wordt 100 jaar.